Dus je begint met juist met koffie? Ja, jong. Maar eerst een bakje heen, nou, dat... dan kan je daar even beginnen. Dat. Wat zit hier op een planning? Nou ja, zoals het altijd het geval is, dus straks naar de koffie. De hinsterbox even scheenmaatje en zo dat. En de skieper uit en meer van dat spul. Dat, en dan ben ik zelf ik verder naar de kakkeer in huis. Dan maak ik tussen de middag naar het warme eten kleermaatje. Dat is mijn taak. Nou, ik de laatste periode. Want je vroeger ging naar je mem te eten, maar die is hier of jouw vrienden die stammen. Dus nou had u zelf rijden. Aha. Dat, maar dat gaat ik prima. Ja? Och, Hij is tevreden, jong. Ja. Ja, kunnen we wat eten zien? En de ene gewoon die zijn al, je bent er net afvallen, dus het gaat goed. Nee, Ja. we winnen alleen nog maar allemaal ook. Ja, Ja. dus dan weet je wel, en dan is het wel goed. Ja. Och, ja, dat gaat prima. En waarom is hij dan degene die eten ziet? Nou ja, ik ben al als de rechten. Ja. Dus dat weet je wel. Dat is toch gauw van heimat maar. Maar ja, ik ga van heen naar nieuwe dingen. Dus ik ging eerst wel eens mis. De gehaktballetjes ben ik wel eens in dat zwart west. En ze taai is leer. Dus ja, dat is toch. Maar ja, aldoende leert men dus. Ja, alle keer maar we bij die. Dan komt het wel goed. Ja. En wat weer dat toen eerst? Wat weer dat toen net spinazie? Oh ja, Wat weer dat is van het krimp. Dat is van het krimpspul. Dan heeft een panne vol eerst. Maar toen uiteindelijk zo'n wel los. En ik zie onder Nou, de deksel, ik daar denk, lag niks verdorie, van waar is mijn spinazie blijven? Dan moest die Berselman om nou een beetje tussen de torsken, dat blijven niet tussen de torsken zitten. Zo weinig wie er van ook. Braaf, goed zo. Hé, ben je braaf? Hoi, goed zo. Ja, je bent wel braaf, hè? Hoi. Hé, jongens. Ja. Goed zo. Hoi. Goed zo. Ja. Goed zo. Ja, goed zo. Ben je wel braaf? Hoi. Ze vinden het zo heel mooi. Ja. Oh, jong. Zo ben je mak, jong. Zo ben je mak. Dit is dus gewoon ontstaan uit de zwart bles. We hebben dus al jarenlang zwart bles gehad, maar die ben vrij heel. En als ze dan winters uit de jesmers verkochten, de ram, dan voor de prijs al die douw, want daar ben je net zo heel verliefd op. En ze nou ben we al 4 jaar hier aan de gang. Mijn bonte ram, en dat ben dus meer vleesram. En ja, nou ben je eigenlijk de helft en meer brengen ze op als die ouderen verhenen. En wat we deden reagvlees en billen in de broek, zetten ze dat dan nemen. Ja. Zie je? En je kan er zelf ook nog van genieten. Nou, Jij ook genieten ervan? oh, ja, joh. Alle dan dagen dan wil je weg. net graven weten als gewone zwart. Nee, ja, dit is voor jou het mooiste. En jongen, ik zal die wel ooit vertellen, dat juist wel via de televisie. Bond is de trend. Ja? We hoeven alleen nog maar niet heel veel te zien. Naar Tensen en Linda de Mol en Sandra, hoe heet ze? Schuurhof. Schuurhof. broek. Alle dingen in de broek naar bond erbij als bedouwen. En mooi. Maar de lid wat horen bij zijn eigen nummer op. Nou, maar Tjulke, Simone, Ja? Karin en net te vergeten hoe je die muziek met dat mooie. Miranda. Miranda Werkman. Nou, daar hoor ik je brullen. Nou, en jongens, nou, dan heb je toch direct het lentegevoel. Nog oud jongen van deze beesten. En wij gingen een paar fans aan de andere kant van de boeren te winnen. Nou maken er dan water. Nou, die hek wel eens zijn. Die komen alle hier een keer en soms moet wakker te zien en zei het is paradies. Nou, Ja. zei dat net genoeg? Ja. Ja. Dus daar ben meer liefhebbers. Ja. Hoe lang ben je hier al?
Ik heb mijn eerste nou bad dus van de vader die Drees en zo lang wen ik direct al. Dus 64 jaar. Ja. Ja, nou, hij heeft een jaar kwart. Ja. Ja. Dus waar die hem hele leven al? Ja, heel leven hier zit. Ja. En hoe zit het dan met de vrouw, die? Oh, ik zei, we vinden ze mooi. Hij zei het dan ik was op televisie, maar ze maakt op afstand blauwen. In die mooie bonte jurken en broeken dus, zoals ze straks al zijn. Prima. Hij had één keer een scheiding meemaken, nou dan beleef je wel wat. Dus, Ja, je hebt 20 jaar trouwd met dus. En, ik ben wel rustig. En nu al langer vrij man. En dan eerst dan denk je, nou ja, dat is toch wend. Nou om een gezin om die hinder te hebben. En dat is op eens houdt dat op. Maar in elk geval, nou ben je er aan wend door die heren heen. En dan denk ik, nou lidzaam, maar dat hoeft voor mij niet meer zo nodig. Nee. En hij hier het verkeerde voorbeeld al. En ik wil denken, ik beloof geen dabbeltjes gehad. Ja. Ja. Nou. Maar toen ging je meer nog steeds al jaar wennen? Jo, dan ik maar de vrouw? Ja, maar die dikke 21 hier eerst al, ja. En met jou erbij. Ja. Ja. Maar er zijn nog van die sneuwe dingen. Hoe de rechter beslist over met omgangsregeling en al die dingen. Maar dat de vrouw zegt, ik juist in het mei. Dan is het gebeurd, nou, doe ik zelf de beslissing. Nou, ik denk, nee, voor ik het in heel oud, want dan ziet ze dat steeds. En dan kwam dan kreeg ze in het mei. Dat denk ik op laatst aan haren waren met die bijen en gerap en gescoord. De rust maakt er weer in zijn gezinsje. Dus doe ik het maar litten zodat het wie. En ja, jammer genoeg ga ik ze nog nooit verzoenen. Nee. Dus ik denk al 22 hier. Ja. Dat is dat is de mindere kant van het leven. Ja. Onvoorstelbaar. Ja. Ben ik gewoon, die kan dat prima maken. Waar regel je dan nou? Juist dan wel, dan lossen ze dat op. Nou, ten gunste van de benen. Maar ja, dat is hier net het geval. Maar verder, je hebt je wel. We zijn verloren en we vermijden ze het best. En er zijn heel soort mensen die dat meisje maken. Nou. Ja. Dus, Maar ondertussen hebben dus je wat een paradijsje ervan maken. ja. Nou, de mensen zijn dan aan de andere kant boerenwijsheid, ja. En dat vinden we zelf ook wel Ja. wat, ja. Ja. En dan ben wij de paradiesvogels zijn. Hè? Ja. Ik denk het al. Ja. Ja. Nou, dat wordt toch. Nee. Nee.